Waar het vreed bij de Dokkumer kwam, had ze misschien al spotten. De stream deelnemers van de Alwesterdewieken te wetter. Van kanoërs, ontboordsgemeensken en zelfs windsurfers. Ze doen alle keer mooi. Vreed wie de 5e etappe van de tocht. Van Frensier naar Dokkum. Inderdaad houden een soort deelnemers even skoft. We hebben 3 uur in de kajak gezeten en op een gegeven moment dan word je natuurlijk ontzettend stijf. En stijve benen en vooral pijn in mijn kont. Dus nu even de spieren strekken en even aan een pauze toe. Is het zwaar of? Het is, als je goed getraind hebt, dan valt het wel mee. Maar het is wel aanzetten, doorpoten. En natuurlijk 's morgens tent afbreken, je boterhammen smeren en s'avonds weer de tent opzetten. Dus dat komt er allemaal bij. Maar het is natuurlijk een mooi landschap. Het is een mooie omgeving. Mensen zijn allemaal enthousiast. Dus dat is wel heel erg leuk. Hoe is de tocht ontnota gien? Oh, geweldig, geweldig. Hartstikke mooi waar, want dat nota. Hè? Dus daar hebben we de wien een beetje maar ach. Het klinkt alsof min waar of wat hudde wien of wat hudde golf van jou net benauwd meidje. Ben je een wat ervaren wettersporter? Wij varen heel zo wat, dus wat dat betreft golven ben we net bang voor. Mooi is, je treft vaak bepaalde personen die het elke keer weer mooi varen. Hè? Dus dat is ik hartstikke leuk. De Alwesterdewieken te wetter wordt als een 46 om de 3 jaar organiseren. Dit jaar is het een speciale editie, want de tocht wordt voor de 24ste keer houden. De organisatie is blij dat ze na de stille coronajaren wel losmaaien. In 2017 was de vorige tocht en we hebben nu 251 deelnemers. En dat is beduidend meer dan wat we in het verleden gehad hebben. En waar komt dit succes ineens vandaan? Waarom willen mensen ineens meer meedoen? We hebben in 2019 zijn we al begonnen met een publiciteitscampagne. En daar hebben we heel veel tijd en energie in gestopt. En dat werkt wel. Een soort nieuwe deelnemers dus. Maar ik won die het maar geen genoeg krijgen kunnen van de Alwesterdewieken. Dit is mijn 14e keer. Ik ben in 1981 begonnen met de Elfstedentochten. En vanaf dat moment heb ik hem eigenlijk elk jaar meegevaren. En wat is het dat u steeds weer terugkomt bij deze tocht? Waarom moet u steeds weer mee? Ik vind het voordeel dat de Elfstedentocht om de 3 jaar is. Dus het is niet zo dat je er elk jaar heel hard voor moet gaan trainen om weer die tocht te varen. Dus je hebt gewoon een paar jaar, noem het maar, rust. En daarna heb je er ook weer zin in om het weer te gaan doen. Het is altijd gezellig. In elke stad, dorp is wel wat te doen. En mensen maken er heel veel werk van. En ook de samenhorigheid, zeg maar. Het is heel leuk om mee te maken. En straks weer met volle moed door richting Dokkum. Hebt u nog een beetje zin in? Ja hoor, we hebben er nog steeds zin in. Dus vanavond als we aankomen, dan zetten we de tent op. Dan gaan we lekker ons potje eten koken. En dan lekker op tijd naar bed. Morgen vroeg weer betijds op. En boterhammen smeren, tentje afbreken. En dan nog het laatste stukje. En dan weer huiswaarts. En dan zit het er, jammer genoeg, zit het er weer op.